Echt Italiaanse pizza. Peroni biertje, ook Italiaans. Pizza tonijn. Nou, niet te zien dat tonijn is. Maar wel lekker. Mate, duivis. Uitzien. Hoi. Twisted freaks and twisted hoes. Warning. Do not attempt any of the stunts you're about to see. Branden. Stoken, jongen. Zo, bam. Zo'n grote vuurbal. Lekker? Ik heb geen kop. Kijk maar eruit. Ik heb maagzuur, godver. Staat dat er ook op? Ja, ja. En de tyfus. Saturno. Alla Saturno. Is de Achi op zijn Italiano. Achi op de Italiaan, hè? Sì, signor. Daar niet, man. Oh, lekker. Zo. Waar gaan we neerleggen dan? Oh, daar ook. Lekker hoor. Later, tyfus. Stook in Italië. Hoi. Speciaal voor jou, Ach. Ja, voor jou, Achie, ja. Dit is hem, jongen. Lachen we. Tot volgend jaar. Leuk joh. Later. Tyfus. Hoi. Are you frightened? Yes, not nearly frightened enough. Gek zeg. Gek zeg, hij lekker hoor. Hoppakee. Gewoon goed. Lekker man, hè, shit. Hoppa.
Kijk dat joh. Niet zo, hè? Zo! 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 Hey, jij wil hier niet wonen? Jawel. Zo! Kijk dat, als doet zo! Zo! Lekker hoor! Lekker! Later, tyfus! Hey, ik heb een nieuwe microfoon kopen. Twisted freaks and twisted hoes. Freaks and hoes.